Het waar is Jood echt min om te zien, maar het waait minder hut als juster. We varen met wat toeristen mee. We komen nu ongeveer aan op de plaats waar het gebeurd is, hè? Ja. U ziet dat baggerschip daar voor ons liggen. Dat baggerschip ligt op een plek waar het substantieel minder diep is. En daar is het ongeluk dus gebeurd. De politie is druk aan de gang met sonar en dreggen. De studenten is juster krekt van de midje op boordslijn. Ze zit in een valkje met 4 oren studenten en een begeleider. Die binnen uit het water hellen, maar de 24-jarige studenten wordt vermist. Andere wettersporters kwamen op de consternatie aan. Wij hebben gezien dat al die mensen daar bij elkaar kwamen. Zeer desolaat, iedereen volledig in de war. Schreeuwende meisjes. En vooral een meneer die dus leiding aan die groep had, die was helemaal verslag. Ik kan me dat overigens voorstellen. Het was slecht. Wij zijn ervaren mensen op het water, we zijn ervaren zeezeilers. Wij zouden gisteren niet gezeild hebben. Hier is het ongeveer gebeurd. En wij varen nu terug en we varen nu hier naartoe. We zijn ongeveer op de ingang naar Woudsend. Ziet u? Waar de politie nu weer aan het zoeken is, hè? Ja, en de politie die zoekt daar op de kraag eigenlijk. Dus hier op dit stukje. Ja, daar hebben ze een hele speciale boot voor nodig, want hier staat maar 4 decimeter water. Hè? Het ziekenhuis is dus dreig van de politie en de kans dat de studenten het doorlibben had is heel iets worden. Ik denk dat je in water komt van 14, 15 graden, 16 graden. En dat is verdomd koud om lang in te zijn. Ik denk dat je snel onderkoeld raakt. En de afstanden van zwemmen hier naar de kust, dan moet je al een verrekt goede zwemmer zijn. Hè? Dus zwemvest aan en hopen dat iemand je vindt. Dat is eigenlijk, denk ik, wat er gebeurt. De politie onderzoekt dat de studenten wel zwemvesten aanhielden. Er zijn een paar losse dreuwende vesten van.